Sanne vindt het maar interessant, maar Senna? Senna! Is dat een was? Dat speutje het aandacht krijgt? Oké. Oh. Ja? Nee, Sanne. Nee.
Sjerkje. Kun ze in de box of dat? Ontsnapt. Hey, toe. Kijk. Oh. Oh. Doe maar. Ja, hey. Plasje. Sanne. Hey. There's die mem, hey. Sjerkje. En dan... Goed zo. Goed zo. Goed zo. Ja. Daar komt ze weer aan. Daar komt ze weer aan. Ja. Sanne. Hey. Goed zo. Wat is je? Wat dat?
Zulke Faya is on de kussen. Oh, sorry Sjerke. Hey. Wie is zo lekker, hé?